Dag studenten, welkom bij een nieuwe video. Hoe gaat het? Oh, met mij. Dankjewel. Het gaat goed. Ja, het gaat goed. Dus laten we snel beginnen. Je kunt het niet zien, maar ik zit op een nieuw bankje en ik heb hier een nieuw, mooi, hoogpolig, roze kleedje liggen. En je denkt misschien, waar doet hij dat van? Nou, dat zijn investeringen die ik kan doen omdat ik ook een Patreon heb voor de podcast. Ja, er is een podcast en het onderwerp waar ik vandaag over ga praten, namelijk Prinsjesdag. Daar heb ik ook een podcast over gemaakt die jij kunt beluisteren op Spotify. Maar als jij dus €3 per maand betaalt, dan krijg jij niet 2, maar 4 podcasts per maand met daarbij voor elke podcast een PDF met de transcriptie, een moeilijke woordenlijst en wat oefeningen. En zo kan ik weer mooi een onzichtbaar bankje kopen. Want ik ben te lui om dit staan te doen. Maar goed, deze week was het dus Prinsjesdag. En misschien 2 weken geleden, ik weet niet wanneer je deze video bekijkt. Nou ja, dan kan het ook een half jaar geleden zijn. Dan kan het morgen weer Prinsjesdag zijn. Het is vandaag Prinsjesdag. Maar goed, Prinsjesdag heet Prinsjesdag. Waarom? Omdat wij een prins hebben. Nee, die hebben wij ook niet. Wij hebben alleen prinsessen op dit moment. Maar dit komt van heel lang geleden, toen prins Willem V ergens in de 18e eeuw zijn verjaardag vierde, zoals wij nu Koningsdag vieren. Maar het was geen Koningsdag, want hij was geen koning, hij was prins, dus het was Prinsjesdag. En op deze dag kwam de regering ook met alle plannen voor het volgende jaar. Nu, wij hebben een schooljaar, dat start eigenlijk eind augustus. Wij hebben een kalenderjaar, dat start op 1 januari. Het fiscale jaar start op 1 april en het parlementaire jaar start op de 3e dinsdag van september. Waarom dinsdag? Waarom geen maandag? Nou, vroeger, toen was het ook in Den Haag en dan moesten sommige mensen van ver komen en dan moesten ze al op zondag beginnen met reizen om op maandag daar te kunnen zijn. Maar ja, in de religie, de christelijke religie, is zondag een heilige rustdag, dus dan ga je niet reizen. Dus om iedereen de mogelijkheid te geven om op zondag te rusten, deden ze het op dinsdag. En dat doen wij nog steeds. En wat gebeurt er dan? Ja, de koning zwaait mooi naar de mensen vanuit zijn simpele, bescheiden voertuig. Dat hij heel goed kan betalen met de 6,1 miljoen euro die wij hem elk jaar geven. En in deze koets rijdt hij naar de Ridderzaal in Den Haag, waar hij de troonrede geeft. En de troon, daar zit hij op. En nee, die betaalt hij niet van Patreon, maar van onze belastingcenten. En hij geeft een troonrede. En een rede is een ander woord voor speech. En in deze rede vertelt hij eigenlijk wat de plannen voor het komende jaar zijn en waarom. En zijn die plannen door hem gemaakt? Nee, want hij heeft verder niks te zeggen over de plannen. Hij kan het alleen voordragen, de speech geven en verder niets. Leven de koning! Hoera! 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 De plannen worden gemaakt door de regering. En dan komt er een minister met een koffertje naar het kabinet en die overhandigt het koffertje. En wat zit er in het koffertje? Dat zijn 2 dingen. We hebben de rijksbegroting. Dat is eigenlijk een gedetailleerd rapport waar alle verwachte inkomsten en uitgaven voor het volgende jaar in staan. Hoeveel belasting de regering bijvoorbeeld krijgt, leningen of boetes van mensen die net iets te hard rijden, zoals ik. Ik dacht dat het stoplicht donker oranje was, maar die vergissing heeft me €260 gekost laatst. En dus alle geplande uitgaven voor alles dat het kabinet dit jaar wil gaan doen. Dus dat is eigenlijk één groot Excel-sheet. De miljoenennota is net iets anders. Daar staan niet alle details in van hoeveel geld er inkomt en uit. Dat is meer de uitleg bij de plannen. Waarom er geld uitgegeven gaat worden aan dit en niet aan dat. Wat het economische klimaat, wat de economische toestand van Nederland is en waarom de regering dus deze keuzes heeft gemaakt. En als dit allemaal voorbij is, de koning heeft de troonrede voorgelezen, iedereen heeft hun mooie hoedjes weer afgedaan, dan is het tijd voor de algemene beschouwingen. En beschouwen is een woord dat wij normaal niet gebruiken
wanneer we praten over politiek, maar wanneer we praten over hoe we denken over iets of hoe we iets zien. Dus ik kan bijvoorbeeld zeggen, ik beschouw 12.000 volgers op YouTube als heel veel. Of zij beschouwt hem als niet meer dan een vriend. Maar bij de algemene beschouwingen gaat het over de reactie van de oppositiepartijen op de plannen van de regering. Die dus door de koning in mooie woorden tijdens de troonrede verwoord zijn. En waarover hij Gods zegen vraagt. En Gods zegen. Nu is er op dit moment heel veel discussie over verschillende punten uit dit plan voor het komende jaar van de regeringspartijen. Maar ik wil even focussen op één punt, omdat dat in de media in ieder geval het meest besproken punt is. En dat is de immigratie. Want de nieuwe regering wil als het kan, de nieuwe regering, vooral de PVV van Geert Wilders, de man die moet stoppen met drinken wat hij in zijn haar doet. Zij willen een asielcrisis uitroepen. Nu, wat betekent dat? Even terug. In Nederland hebben wij veel asielzoekers. Tenminste, veel. De meeste mensen die wij uit het buitenland krijgen zijn op nummer 1 expats, op nummer 2 internationale studenten. En er is een kleine groep vergeleken met deze twee groepen van asielzoekers. Op dit moment zijn dat natuurlijk veel mensen nog uit Oekraïne. Al tellen de meeste mensen deze vluchtelingen niet echt mee, omdat ze waarschijnlijk niet voor altijd in Nederland blijven, maar graag weer terug willen naar Oekraïne. En je hebt misschien gehoord over plaatsen als Ter Apel en Budel, waar zoveel asielzoekers zijn dat zij buiten moeten slapen. Nu is dit ook omdat het opvangen van asielzoekers een keuze van de gemeente is. De overheid zegt niet tegen de gemeentes, jullie moeten asielzoekers opvangen. Nee, zij zeggen, jullie krijgen een bonus als jullie het doen. Dus Ter Apel wil graag mensen naar andere gemeentes sturen, omdat ze niet genoeg plaats hebben. Maar de andere gemeentes zeggen, Martijn rijdt hier vaak op de motor, dus wij verdienen genoeg geld met boetes. En dan hebben we eigenlijk twee soorten asielzoekers. We hebben mensen uit landen waar de situatie niet veilig is, waar het oorlog is. Dus bijvoorbeeld inderdaad Oekraïne en Eritrea en verschillende landen in het Midden-Oosten. Maar er is ook een groep die wij veilige landers noemen. Dat betekent dat de landen waar ze vandaan komen eigenlijk geen oorlog hebben. Het zijn landen waar jij naartoe zou kunnen op vakantie. Maar waar deze mensen misschien niet veilig zijn door hun politieke opvattingen of door hun seksuele geaardheid of hun religie. Deze mensen komen wel uit veilige landen, maar zijn zelf niet veilig daar. Maar dat creëert wel een probleem voor de IND, de instelling die dit allemaal checkt voor de overheid. Want sommige mensen uit veilige landen komen naar Nederland zonder dat ze zelf in gevaar zijn. Zij komen naar Nederland omdat ze hier meer geld kunnen verdienen. Zij zorgen ook voor de meeste problemen in plekken als Ter Apel, omdat ze ook minder bang zijn om teruggestuurd te worden naar het land waar ze vandaan kwamen. En IND heeft niet genoeg geld en mensen om dit allemaal snel te checken, dus vaak wachten deze mensen een jaar of langer totdat ze te horen krijgen of ze in Nederland mogen blijven of terug moeten. Nu zijn er twee dingen. Er zijn de oplossingen die experts aangeven, die volgens hen het beste zouden werken. En dat is vooral de procedures sneller maken. Meer geld geven aan IND, waardoor ze de procedures kunnen versnellen, zodat mensen sneller weten waar ze aan toe zijn, mensen sneller zekerheid hebben en dan meer investeren in integratie. Want deze mensen willen vooral snel aan het werk om hun leven weer op te bouwen, een nieuw leven in Nederland. Zij moeten Nederlands leren en misschien een vak, zodat ze hier aan het werk kunnen, want er is veel werk in Nederland. En ik ben hier een klein onderdeel van, want ik geef les aan mensen als dit. Nu is er dus ook wat de huidige regering wil doen. Die wil eigenlijk het tegenovergestelde doen, omdat zij het beter weten dan de experts. Zij willen vooral mensen afschrikken, mensen ontmoedigen om naar Nederland te komen. En hoe gaan ze dit doen? Ten eerste willen ze de opvangcentra minder aantrekkelijk maken. Dus het moet alleen nog een zaal zijn met een bed
en elke dag eten, het minimale, maar zij willen de asielzoekers geen recht geven op werk, een opleiding of andere extra's. Klinkt dat een beetje als een gevangenis? Oh, wacht, want het wordt beter. Het wordt slechter. De andere maatregel die de regering wil gaan nemen is een beslisstop. Een asielbeslisstop. Dat kunnen ze doen als deze crisiswet er komt. Want ja, nu duurt het gemiddeld een jaar voordat mensen zeker weten of ze in Nederland mogen blijven of terug moeten. Maar als er een crisiswet komt, dan is er na het registreren een wachttijd van 2 jaar voordat jouw dossier in behandeling wordt genomen. Dus jij moet dan sowieso 2 jaar lang in deze zaal op dit matrasje met brood en water zitten voordat jij kans hebt dat jij door het IND wordt uitgenodigd voor een gesprek over jouw toekomst. Zo gaat de overheid dus mensen die alleen naar Nederland willen komen voor hun plezier stoppen en zijn het alleen de mensen met zware oorlogstrauma's nog die over de grens komen die 2 jaar lang lekker kunnen uitrusten met een mooi rustgevend uitzicht over de Groningse weides. Ik zal niet zeggen wat ik van dit plan vind, want ik ben maar een simpele docent Nederlands. Wat vind jij van het plan? Misschien kunnen wij een leuke politieke discussie starten in de comments. Dat was het voor vandaag. Ik hoop dat jij nog een fijn weekend hebt. En ik hoop dat jij iets geleerd hebt. Heb je interesse? Check de podcast op Spotify of op Patreon. Wie weet kan ik dan de volgende Prinsjesdag ook vanaf mijn eigen troon doen. Dankjewel voor het kijken. Doei!